2023 weer een grote editie en dan 2024 de weken van de Admiraal. En zo zal het om en om plakvinden. De Admiraliteitsdagen in Dokkum worden tenij 1 keer in de 2 jaar houden. Het oren hier worden de Liedsere Weekend van de Admiraal organiseren. Dat klinkt wel een beetje als Oscar. Nou, weet ik niet. Sowieso het eerste weekend van september zal er altijd een feest wezen. Die datum, nou ja, die is gewoon van u. Dus er zal hier altijd dat weekend festiviteiten wezen. Maar inderdaad in de eeuwenjaren op een andere manier. En ja, waarom hebben we dat verkozen? Dat is de bevindingen van 2021. Maar ik wil, wat willen onze sponsoren? Wat willen de bezoekers? Denk aan de bewoners in de binnenstad. Maar ik qua organisatie. Het wordt natuurlijk heel grut. Het is ook een heel grut festival, ben we heel grutskap. Maar het moet voor de toekomst herkennen. Ja, ik begreep het wel. Het lijkt me inderdaad een heel grote werk om het al je voorkort te krijgen. Dus ik kan het me wel voorstellen dat het 1 keer in de 2 jaar misschien wat beter te behappen is. Ja, in principe lijkt het mij dat wel een goed idee. Het is natuurlijk, nou haast 1 weekend gewoon een dik feest. En ja, dat denk ik super. Maar als we 1 keer in de 2 jaar dan meerdere weekends organiseren, ik denk dat dat voor iedereen wel fijn is. Mijn mening is, maar dat gaan ze nou ook doen, 1 keer in de 3 jaar geloof ik, of 2 jaar. Eerst in de 2 jaar grut. Dat mag van mij wel 1 keer in de 3 jaar, maar ja. En dan die weken van Admiraal, dat vond ik ook een hele mooie alternatief. Gewonnen-wenners van de binnenstad kunnen de na je opzet wel waarderen. Want de Oron-editie wie het wel heel druk. Ja, had het ook meespelen bij dit besluit? Zeker. Daar hebben wij ook contact met de bewoners. Natuurlijk, het vind ik plak in hun vat. Dus ja, en door de drukte. En is misschien 1 keer in de 2 jaar ik wel heel goed.